Het wordt al een simmers warme dag, maar de komende dagen binnen tropisch. De Zuid-Europese warmte en de Zuid-Europese hitte kan beter zeggen. En dus wordt het tiegen warm. Net alleen nog goed dag, maar ook in de nachten en in de joentijden. Wel, joen en vannacht. Joen is het nog zo'n 22, 23 graden. Dat geldt voor een urenwacht. Er is bewolking, maar ik wil zinnen. En dan vannacht, ik weer opklarings en een temperatuur tussen de 16 en de 20 graden. Heegste temperaturen op de eiland, leegste temperaturen in het oosten en een matige wind uit zuidelijke richting waaien. Nou, misschien in het watergebied nog eens even vrij krachtig. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt een dag met een tropische temperatuur. Wij komen uit om het bij de 30 of 31 graden. Op de eiland 28 of 29 graden. Nou, en verder zinnen en nog eens een keer zinnen. En de wind die komt uit zuidelijke richtingen, zuid-zuidoost, is matig, krijgt rijden en fjouwen meestentijds. Prachtig voor de scootjesskippers, prachtig voor de zielerij, maar het is wel tiegen warm. En tinker om mensen goed insmaren als je op het stroom lezen. En regelmatig insmaren. En in de joentijd is het nog warm. Zo'n 26, 27 graden, misschien wel 28 om een uur wacht in. En dan de nacht, ja, ik heb weer warm. En dan op de sneeuw, tropisch, temperaturen 30 en 22 graden. Op de eiland in de kustgebieden op een nij 28 of 29 graden. En de zinnen is er flink bij, let er wat meer bewolking, maar wel prachtig stroomwaar. En de wind die komt letter wat meer uit oost tot noordoost en die is matig of zwak. Zetten we terug naar Manje, droogwaar 24 graden. Tiesje, droogwaar 24 graden. Baasje, zo'n 23 graden. Dan hebben we ook gewone temperaturen, gewone simmertemperaturen. De zinnen blijft er hier bij. Ik wil eens even wat meer bewolking. Het lijkt het meestens iets droog te blijven en we moeten morgen maar weer even in het tropische waarsje.